Kijk, en dat zijn dus de omstandigheden vanavond. En dat is de ervaring bij de man op de bok. 17,61 meter zien we op het scorebord. Maar dat is helemaal niet belangrijk wat dat betreft. Het gas wordt ingegooid, de trekker begint te springen, te hippen en te doen. En dan is Dirk zo verstandig om het gas gewoon dicht te gooien. Veiligheid voor alles. Want als ze gaan deze trekkers, dan hou je er werkelijk helemaal niks meer aan. Dan is het einde zoek wat dat betreft. Op vol vermogen, dan verbruiken we